Friesland moet door 6 jaar 400 megawatt duurzame energie leveren. Dat is te vergelijken met wat één elektriciteitscentrale leveren kan. Daarom is er een plan betocht om een windmolenpark in de Isselmaardelta te zetten. Dat plan zorgt voor een soort discussie en verzet, zodat de eerste jong blikken op de eerste van de 3 hark zitten. Met name recreatieondernemers binnen benauwd dat toeristen voortblouwen zullen. Mensen komen voor de lucht, voor lucht, wetter, de vrijheid, ruimte, voor een wijdse blik. En dat heeft in hielpen. Alle mensen die hielpen komen, die binnen helemaal pakt door het prachtige uitzicht hoe het IJsselmaar wat hielpen biedt. En daar komen mensen voor. Daar zijn we echt bang voor dat dat zo dramatisch verrorie door de komst van windmolens. Dat die mensen, dat aannemers dat onze mensen die hielpen komt. Er wordt mij een saneerde milieueffectreportage onderzocht wat krijgt de gevolgen wezen zullen. Ook de effecten op het toerisme worden bezoeken. Nevens de initiatiefnemers hoeken de ondernemers onder de IJsselmaarkust geen zwargen te hebben. En het is net zo dat dit nij is in de wereld. In West-Europa alleen binnen al 40 windparken binnen de 12 kilometer of 12 mijlzone uit de kust. Echt een soort parken op 6,5 kilometer. En we zien nergens, wie kent het net, vinden dat er ergens rampzalige effecten binnen op de toeristische sector omdat mensen net meer komen. Joen is er weer een hark zit in Drielst en morgen in Ljouwert. De deputaire konst is wies maar alle reacties. Die zullen mij noemen worden op 21 maart als provinciale steden een besluit nemen zullen over het windmolenpark. Wat ik vind is dat een heel soort mensen zeggen, windenergie, daar moeten we wel heen. Alleen we zijn het net eens maar de keuzes die te maken worden over wetse komen.